Naar onder, naar onder. Ja, ik zit ook echt wel eens vettig bij een boom. Links, ja. Achter. Ik kan echt niet op. Ja. Ik kan. Ja. Een klein hapje. Je moet alles lager, dan meer van onder. Dat is makkelijker. Ja, zo. Ja. Pak hem. Hou vast. Afhappen. Je moet zeg maar nu naar beneden gaan. Gewoon trekken. Tussen je lippen en dan trekken, dan heb je zo'n hele koek zowat. Eet smakelijk. Oké. Oké. Dat was hapje 1. Hangt het ding stil? Ja. Ja. Maar nu niet meer. Ik ging ook echt zo met mijn hoofd voelen. Dat is echt heel raar. Ja, ja, ja.